Marino Pušić, jullie zijn nu 5 wedstrijden onderweg in de keukenkampioen divisie. Is het een beetje meegevallen? Ja, nou goed, dat is altijd even wennen in het begin natuurlijk. Een andere competitie betekent ook een andere stijl van spelen. Een andere omgeving vaak dan we gewend waren. Maar desalniettemin zijn we snel aangepast en weten we wat ons te doen staat. En tot nu toe is het meegevallen. Ja, want jullie hebben de selectie laat rondgekregen. Een lastige competitiestart gehad qua tegenstanders. Maar toch staan jullie maar 3 punten achter op de koploper. Nou ja, dat is goed te benoemen. Zeker gezien de omstandigheden waar we vandaan komen. Het is ja, een beetje vervelend, maar het is wel een repeterend verhaal. Dat we nu ergens in de afsluitende fase van onze voorbereiding zitten. Het is nou helemaal feitelijk zo. En dat we daarin langzamerhand een stap aan het maken zijn. En de boel zich steeds meer uitkristalliseert. En nou, gezien die omstandigheden mogen we tot nu toe redelijk tevreden zijn met een aantal punten. Ja. Wat zijn de belangrijkste stappen die nog moeten worden gezet qua spel? Maar dat zijn ja, min of meer in alle facetten kun je stappen gaan maken, denk ik. In de beginfase gaat het er sowieso altijd om dat een organisatie goed staat. En dat je niet makkelijk goals tegen krijgt. Neem niet weg dat je dan wel aanvallende intenties continu hebt. En dat hebben we met z'n allen. Alleen in dat spel naar voren kunnen we nog meer, vind ik, brengen. Nog doortastender zijn in een aantal situaties. En wellicht ook van mogelijkheden nog een kans te creëren. Maar dat is een proces. Een proces op zich, zeg maar. Het is echt een weg op zich. Een ploeg die net bij elkaar is, die heeft tijd daarvoor nodig. Maar is het houden van de nul vorige week in Dordrecht dan een belangrijke mijlpaal geweest? Maar dat is denk ik voor ieder team. Zeker voor een nieuw team zoals wij. Het is een vertrekpunt. Je moet wel een huis bouwen, zeg ik altijd, niet vanaf het dak. Dus het moet je wel een stevig fundament hebben met elkaar om ergens op terug te kunnen vallen en vandaar vervolgstappen te kunnen maken. En daar zijn we nog mee bezig. Nu Telstar uit, dat is een ploeg die wat minder goed gestart is als je naar de ranglijst kijkt. Nou ja, ranglijst wel, maar ranglijst zegt niet altijd alles. Een ploeg die wij goed bekeken hebben, zoals elke tegenstander. En vergeet niet dat het een team is die afgelopen seizoen play-offs gespeeld heeft. En in dat play-offs eigenlijk de beste indruk heeft achtergelaten van al die andere teams. Dus echt een serieuze tegenstander. Wellicht zal de naam niet toonaangevend klinken bij heel veel mensen. Maar niets is minder waard ten aanzien van voetbal. Ook een team die wel wat mutaties heeft gekend de afgelopen seizoen natuurlijk. Maar zich ook net zo makkelijk weer wist te versterken met de goede spelers. Net zoals elke wedstrijd, het is een uitwedstrijd, zal ook een pittige wedstrijd zijn, denk ik. Waar wij heel diep moeten gaan om tot goed resultaat te kunnen komen. Is het ook fijn om weer uit te spelen, omdat je daar misschien net iets meer ruimte krijgt dan in de goalsvesten waar tegenstanders zich vooral ingraven? Nou ja, ik weet niet wat fijn is. We spelen wel heel graag thuis hoor, voor eigen publiek. Laat ik dat even vooropstellen. Het is nou eenmaal zoals de competitie loopt. Alles heeft zijn voor- en nadelen natuurlijk. Wellicht krijg je daar iets meer ruimte. Dat is dan ook weer een andere kant van het spel. Die wij steeds beter zijn gaan beheersen. Maar het ligt eraan aan wat de tegenstander gaat doen. Tot nu toe hebben ze zich meestal aangepast. Dus wie weet, misschien doen zij dat ook. Tot slot, Peet Bij heeft het vorige week goed gedaan als vervanger van Nacho, maar die is nu weer fit. Kies je voor Nacho of kies je voor Bijen? Nee, er zullen nagenoeg geen mutatie zijn in onze basisopstelling.